Welkom lief vastelavond vierend volk van Maastricht en van harte welkom bij Templiers TV, de allereerste aflevering. Vandaag gaan we aftrappen en neven mij zit Sarah Veenhoff, een van de vuile burgermedewerkers van de Templiers. Hallo, vastelavond vierend volk van Maastricht. Voordat we gaan muilen over de vastelavond, heb ik hier uur en aandacht voor onze president Bastiaan Klomp. Dankjewel Sarah en allemaal. Ja, het gaat beginnen. Dit is de aftrap van Templiers TV en eigenlijk ook de aftrap van het seizoen. Want normaal gesproken doen we dat natuurlijk rondom de 11e van de 11e. Maar dat was dit jaar natuurlijk benkelijk. Ik weet niet of je nog kan rappelleren. Rondom november was het druk in het hospitaal en de zorg had alle aandacht nodig. En de oproep om niet te vieren, die was daar. En dat hadden we eigenlijk verleden jaar ook. En ook toen, en daar komen we straks volgens mij op terugloeren, hebben we zoveel wel gebracht om de vastelavondscultuur te kunnen laten leven in de stad, dat we dit jaar gezegd hebben, wat de dag geeft, vergonden voor. En we hebben een prachtig programma wat daar heel veel hier aan deed. En daarneven hebben we ook nog altijd hoop. Want ja, het ziet er ook naar uit dat het weer beter gaat gebeuren. We zien een geweldig overleg met de verschillende verenigingen in de provincie, met de horeca, met de gemeente, zelfs met Brabant en met Den Haag, om te kijken wat wel mag. En laten we hopen, en dat doen we echt, laten we hopen dat dat stukje vastelavondscultuur, wat we met z'n allen zo geren willen leven, dat dit jaar weer een beetje niet mag en een beetje niet gaat naar wie het was. Want liever een klein beetje rood, geel en groen als geen rood, geel en groen. Maar natuurlijk loeren we ook terug, wie gezegd, op verleden jaar. En juist wie voor heel veel Maastrichtenaren was het een heel benkelijk jaar, een pittig jaar. En lui verloren, lui zijn krank geworden. Hun zaak is niet open geweest. En dat heeft een zwoere wissel getrokken op heel veel lui. En ook in onze Tempeliersfamilie zijn veel lui verloren, burgermedewerkers verloren. Boven met heel veel goed gevoel aan terugdenken aan die lui die al die jaren zich ingezet hebben voor de Maastrichter vastelavond. Want juist nu hebben we voor zoveel behoefte met z'n allen aan een stukje leeg aan het eind van de tunnel, aan een stukje voorjaar. Want na 2 jaar niks te hebben mogen vieren, hopen we weer echt dat we weer gaan kunnen toevoegen aan dat stukje. Want ja, vastelavond jongens, dat is verbinden. Dat is samen elkaar tegenkomen. Dat is, dat zit in een spray. Daar kunnen we niet op weg. Dus we hopen echt dat we daar nu weer met aan de gang kunnen. Maar alles binnen de schaam en veilig. Want natuurlijk moeten we opletten tot het propel blijft. Bedankt voor de schoon woord, Bastiaan. Ik wil er prettig van. Ik heb zin om het te gaan vieren. Want wat er ook gaat gebeuren, gaat gebeuren. Ook in deze uitzending. En daar ga ik even over vertellen. Nou, wat we als allereerste gaan doen is natuurlijk even terugkijken op het vorige seizoen. Want non de Piewert hebben we veel gedaan, ondanks alle beperkingen afgelopen jaar. We gaan nog even doorkijken naar het komend seizoen. Wat gaat sowieso allemaal zien komend seizoen? Heel belangrijk, een medaillethema gaan we bekendmaken van 2022. 5 nieuwe Tempeliers hebben we maar liefst versterking. Niet te vergeten de ceremoniemeester, die wordt geïnstalleerd. En heel belangrijk, want dat is vastelavond vierend volk, de vastelavondsvierder van 2020, vorig jaar hadden we helaas geen, die wordt bekendgemaakt vandaag. En om al een beetje in de stemming te komen, gaan we ook nog eens de cup uitnodigen om een beetje aan de gang te gaan. Maar voordat we gaan beginnen, gaan we eerst loeren naar een terugblik met een lach en 2 tranenmachines, maar toch met een beetje plezier. Vastelavond 2021 ging de beuk in als ene wat van niet kost te vieren. En toch draaide we door om het vastelavond vierend volk een hart onder de riem te steken. Op creatief wijze keken we terug met Luc den Tweede en zijn prinses Jolien, maar onthulde ook het medaillethema als hommage aan de lui van Stadsbeheer. Een Demasqué-app brachten we op een veilige en verantwoorde manier toch het vastelavondsgevoel in de stad en de kleinvierdertjes lieten zich van hun creatiefste kant zien in de tekenwedstrijd. Jos die ging voor ons op zoek naar de woere Maastrichter geest en de medailleregel aan de deur zorgde voor leuke en schoon momenten. De opbrengst van de overlevingspakketten ging naar de Chariteit, onder de Zonnebloem. Uit Stadsprinsen wordt opgetrommeld voor een ludieke vastelavondsquiz
En de toesverseerwedstrijd stimuleerde het volk om samen het vastelavondsgevoel te blijven uitdragen. Binnen, buiten, zelfs ganse straten tegen met. Kindertjes kropen op schalen in de huid van een kakelpieper en kregen mooswijfjes om symbolisch op te kunnen trekken. We brachten de gezet weer uit om te toeken en te amuseren en veilden het steunpilarenschilderij. De vastelavondsmis stond stil bij de betrekkelijkheid en de bescheiden vluiken brachten weer het zorgpersoneel in het hospitaal. De schoenklanken van Philharmonie vulden ons huiskamers. En voor de jeugd brachten we de groeten blief in die brakshow en de kindervastelavond tot 11. Inscheten zonder kanon, dat was een uitdaging. Maar met de bittere hulp van het presidium, ons beschermvrouw, maar ook veel nieuwe en ervaren tempeliers, vonden we toch een oplossing. De industriebekende Kien kreeg een iervol scheut en de jeugd opende officieel als een alternatieve vastelavond. Op tv brachten we schoen optredens, kregen de winnaars van de wedstrijden hun podium en lieten vanzelfs de beste zanger onder de Eidstadsprinsen nog een keer onder het masker uitkomen. Bij vastelavond huurt Ted de Vaux, maar wie maakt dat dan alweer? We zien groet op de propel-invulling die we samen met alle Maastrichtenaren toch kosten geven in een donkerrood scenario. En een grote chapeau aan u allemaal. Ik vond het toch wel schoenbeelden om te zien, want als ze zo terugloert, hebben we echt superveel wel kunnen doen om die vastelavondstraditie in Ieren te houden. Dus ik vind het toch ook wel heel bijzonder om naar terug te loeren. Absoluut. Ja, maar kun je eens vertellen over wat we dit jaar gaan doen? Ja, wat we voor dit jaar doen, we hebben in ieder geval ervoor gezorgd dat er een programma komt waar we eigenlijk alle doelgroepen eigenlijk raken. Dus variërend van de kleinkindertjes tot de jeugd, tot de senioren. Eigenlijk alles komt aan bod. Met Bastiaan even voor mij, hè. Dus de devies is plezier en chariteit. Wat wordt het dit jaar? Blijft het zo, juist voor het jubileumjaar, of wordt het clipseren met creativiteit? Clipseren met creativiteit. Nee, we gaan alles raken. En we gaan zorgen dat iedereen kan meedoen, dames en heren. Want natuurlijk gaat het gewoon voor de hoezen verseren en we gaan oproepen om de straat te seren. En de schalen, we gaan overal naartoe. Wie we dat altijd doen. We gaan de verzorgingstehuizen gewoon brengen, schoon verhalen, maar ook dingen om te lezen. Er komt een Maastrichtse versie van de streamers. Ja, toen, dat mogen we natuurlijk niet zo zeggen. Maar dat wordt een prinsenrij uit, waar de nummers van die prinsen gezongen worden door de artiesten van toen. Dus het wordt lezen, het wordt meedoen, het wordt loeren. Allemaal schoon dingen. Als erin zit, alles hij op de site. En kan iedereen precies loeren wat hem of haar lik. Maar we gaan alles eraan doen. Een plezier en chariteit. En wat zag ze doen? Clipseren en... Clipseren met creativiteit. Clipseren met creativiteit. Gewoon voor oog doen. Dus volgens mij genoeg om iedereen toch een beetje dat vastelavondsgevoel mee te geven. Vastelavond is beleving en volgens mij gaat het goed komen. Absoluut. Je zal het misschien al gezien hebben, aan het buffet is aangeschoven Odin. Odin, de grote onbekende. Gaat hij dit jaar nog bekend worden? De intentie is zeker om een prins uit te roepen als we carnaval kunnen vieren binnen regel en wetgeving. Dus die vraag, in zoverre kan ik beantwoorden of we dit zeker willen doen. Maar we zien wel nog een beetje afhankelijk van wat de overheid dit besleten met de regel en wetgeving. Ja, duidelijk. En wie zit het met de jeugdhooglustigheid? Hetzelfde verhaal? Ja, we zouden dit jaar inderdaad ook naar boete treden met een jeugdhooglustigheid. Maar daar kan onze president misschien beter gaat meer over vertellen. Ja, we hebben inderdaad de ambitie om naar de weekend toe te gaan en een jeugdhooglustigheid te brengen. Een manneke, een meisje, een koppel, wie dat in die week een goede traditie is. Maar de kinderen van kinderen niet verwachten wat ze van een volwassen menskind verwachten. Dus we hebben in groot overleg aangegeven dat we zeggen, dat schuiven we voor een jaar door. Dus die ambitie is er nog steeds en we gaan het ook echt doen. Want we zien al heel wiet. Hè? Ja, en wie zo'n kind het krijgen is een jubileumjaar van de Tempeliers. Kinderen starten met zo'n jeugdhooglustigheid. Maar dit jaar dus even niet. Ja, hartstikke chic dat Odin er natuurlijk is, maar hebben ze gezien wat neven hem staat te blinken? Ja, Gert trok mijn aandacht, zo wie dat dik scherp met gouden stukken. Volgens mij hebben we een primeur in de aflevering. Kun je eens erover vertellen, Odin? Ja, het is niet zomaar een primeur inderdaad. Normaal maken we weer thematiek en de medailles bekend als eerste aan de hooglustigheid van Maastricht die gaat komen. Ja, wie we zoals gezegd hebben, dat moeten we nog even in het midden laten.
Maar daarvoor willen we van deze gelegenheid gebruik maken om in ieder geval het vasthouden van het Vierend Volk te presenteren hoeveel de Tempeliers het komende seizoen met gaan uitreiken en wat die beursjes conceren van al die lui die zo'n medaille verdiend hebben. We hebben zoals ieder jaar de medailles opgedeeld in 2 categorieën. De Tempeliersorde, wat ook het thema is, en de Prinsenorde. We beginnen nu even met de Prinsenorde, want deze is, wie je kunt zien, een fantastische medaille geworden. Naar de hand van Wendy Wasbouwer. En die heeft de naam Kerel Jong metgekregen. Maastricht is een rieke stad als het gaat om de Kerel Jongs. En we hebben zelfs een officiële stadsbeheerder. En dat was ook de eerste mens boven langs zien gegaan om hem kenbaar te maken tot de thematiek van de medaille dit jaar gewijd is om zijn passie, zijn devotie. En de reactie die je kunt genoeg aan zien. En we hebben dit jaar een Prinsenorde gemaakt. En ik maak hem die laten zien, ik maak hem nog niet overhandigen. Wat hier nog in het teken staat. Dat minste niet. Wie? Ach, wat schoen. Dit is de eerste wat hem Jongens. Nee, jongens. En daarvoor is ook ondergeleverd geslagen. En dat laten we dadelijk nog even op het filmpje zien. Ja. Dit is ongeveer exact wat zie je op dat portret daarop staan. Ongelooflijk. Wendy Wasbouwer heeft hem gemaakt. En we vonden het wel typerend, want ja, je kunt het daar misschien zelf nog even in denken. Fantastisch, ja zeker. En het is 11:11, hè jongens. Dat zien we de details. Dat zien we de details. Ja. Oh, geweldig hier. Chic om Frank's reactie te zien, die was echt overvallen, heb ik gezien. Heel leuk. Odin, kunt je me gaan vertellen over de Tempeliersorde? Want er zit nogal wat verschil in, heb ik begrepen. Ja, dat klopt. Juist dus de Prinsenorde voor Frank Steens, het Kerel Jong. Maar het Tempeliersorde is ook het thema van het uitroepen, zeg maar. De tweede medaille wat is ontworpen door Wendy Wasbouwer, heeft als titel gekregen de Potsfiemel. En dat is ook het thema van het uitroepen en van de hooglustigheid, wie er straks dus op de wagen staat, als Potsmedam. De Potsfiemel, ja, dat is de ene heet hem, de andere heet hem niet. En de ander zou willen tot ermee, maar die wat hem niet heet, dat is de Petoes. Maar die zien inderdaad in verschillende gradaties. We hebben de ridder, de officier, de commandeur en de groetofficier met plumeau. Dat is dus dat dingetje wat eronder hinkt. Dat zien de gradaties, dus wie mij en wie weer de voller tot ze van Maastricht of de Maastrichter vastgelopen is geweest, weer die gradaties dus goed gereikt. Dus iedereen wat ze met zo'n plumeau zuus lopen, dat is een voornaam minus. Maar laten we duidelijk zien, hè, dat merk ze ook als een medaille uitgedeeld wordt. Die Tempeliersmedaille, dat blijft het bijzonder als ze zuus wordt met de lui deed. Dat is fantastisch. Iedere medaille is speciaal, maar weet dus inderdaad tot de lui met zo'n plumeau erom. Nog zo heb niet veel Maastricht of de Maastrichter vastgelopen hebben gedaan. Bedankt Odin, weer heel veel geleerd. Zeg, wat ik me eigenlijk al de hele tijd afvraag, die hebt een prachtige outfit aan, maar dat had zich let's nog niet. Nee, dat klopt. Afgelopen week heeft het hier Benkelijks plaatsgevonden, want er zijn maar liefst 5 nieuwe Tempeliers geïnstalleerd. Nou maar, zullen we daar eens even naar gaan loeren? Goed idee. Zijt gij bereid de regels na te leven in het decreten voorgeschreven, trouw te blijven aan de chariteit en plezier, wie een echte tempel is. Alles zal ik doen met goede moed, al kost mij dat met een laatste druppel bloed. Dat alles wil ik doen met goede moed, al kost het mij mijn laatste druppel bloed. Zit gij bereid te vechten, want dan pas zit je een echte. Voor carnaval en zie bestoon, want niets mag dit ten onder gaan. Dat zal ik doen voor goede moed, al kost het mij met een laatste druppel bloed. Dat wil ik doen met goede moed, ook al kost het mij met een laatste druppel bloed. Dat alles wil ik doen met goede moed, ook al kost mij dat met de laatste druppel bloed. In Maastricht maakt plezier en doet een hertje leven. Zet een verrukt op zee en kan goed met die bal. Dans en springen erin en vergeet al de blok carnaval. In Maastricht, ja dat moest ik aan jou beleven. Als de eiland jong is, zing maar allemaal. Hup, maar Janneke, leven de carnaval. Dat was inderdaad heel benkelijk. Chic om te zien dat dat toch gelukt is, die installatie.
Aangeschoven aan het buffet is ook burgermedewerker Robina en die gaat ons nu meenemen in de wereld van de 5 splinternieuwe Tempeliers. Nou heren, gefeliciteerd. Het is eindelijk gebeurd. Je zit er al een tijdje bij, maar het is nu eindelijk zoiets. Je zit geïnstalleerd. Je hebt allemaal ook een Tempeliersnorm gekregen. Maar ik zou graag willen weten welke dat is en wieso ook. Wat is het verhaal daarachter? Ja, mijn Tempeliersnorm is het puttertje. En het puttertje is niet een veugeltje, maar het puttertje komt eigenlijk van mijn hobby af. Ik golf gaat en dat is ook putten. Vandaar het puttertje. Oké, en dan Bemo. Ja, mijn naam is het ritseleertje. Het ritseleertje het komt van het woord ritselen af. En ik denk dat ze dat binnen de Tempeliers hebben verzonnen van het regelen van alles. Ja. Oké. Want ja, je ziet ook een jonge Tempelier wat er nu weer bij is gekomen. Heb je dan ook leuke ideeën, moderne ideeën? Moderne ideeën, ja. Maar er moesten natuurlijk altijd de tradities niet laten gaan. Dus we hebben altijd binnen de verschillende commissies hebben we, zeker nieuwe ideeën. Waaronder de merchandise wat we vorig jaar hebben opgezet. En dat heet ieder jaar breien we dat gaat uit. Dat is allemaal te vinden op onze website. Ja. En John, ja, Chariteit zit ook in uw familie, met uw dochters wat dingen hebben gedaan. En ja, wat kunnen we nog eigenlijk van u ook nog gewoon verwachten binnen de Tempeliers? Ja, wat die dochters betreft, dat klopt. Chariteit hebben we dus hoog in het venel. Maar bijzonder is natuurlijk dat we nu het andere jaar zien we als Tempeliers 7 keer 11 jaar. Dus gaan we een jubileum organiseren en ik mag met een ganse commissie zorgen voor een heel chic programma. Dus daar komen we volgend jaar op terug voor een groot feest te maken. Ja. Ik ben hier bij Maison Louis in de Stokstraat, wel bekend als Schoene Herenzaak. Maar wist je ook dat Maison Louis al jarenlang de ZHH kleidt voor alle gelegenheden. Ik liep toevallig langs en ik dacht, even naar binnen. Zo, gaan we eens even loeren hoe Richard is. Richard? Ja? Oh! Sarah, wat is dit? Oh! Oh nee! Oh, wacht even. Richard, we zien even rustig gaan zitten en bijgekomen van wat juist gebeurde. Mijn excuses. Ja, kunt u me even vertellen wat er nu aan de hand is? Ja, de wups is getrapeerd daar. Ben ik geen hooglustigheid aan het kleien in zijn prenataal fase, wat we al jaren doen. En kunt ze me geen binnenvallen, dat moet niet meer gebeuren. Maar ik moet zeggen, ik ben blij dat ze even binnen is gekomen. Want niet alleen die, maar alle mansleuf aan mijn streek zijn natuurlijk welkom bij Maison Louis. Nou, heel erg bedankt. Toch bedankt voor die gastvrijheid. Geen gedaan. Nou, heren, ook gefeliciteerd. Juist stond er 3 andere 2 en nu zit je hier weer. Dankjewel, Het is eindelijk gebeurd, hè. Je zit geïnstalleerd. En normaal zijn nu ook weer juist best wel de ganse tijd in beeld. Volgens mij wil ze wel graag op de tv te zien, hè? Nou ja, alles voor de streep vaste laven. Ja, zeker. Nou, ik heb een vraag aan u alle 2 eigenlijk. Wat is uw Tempeliersnorm en wie is dat gekomen? Mijn Tempeliersnorm is het moeilijkmakertje. En dat verwijst een beetje naar het uitbeeldenschap, dus eigenlijk de rol die ik binnen de Tempeliers vervul. En het moeilijkmakertje heet over het algemeen deks het hoogste woord. Die neiging die heb ik soms wel eens. Dus daar refereert het naar. Ja. En Jos? Voor mij is dat het clubbertje. In het dagelijks leven ben ik werkzaam als een chefkok. En daar gebruik ik een garde, een schoenmestrees, een clubbertje. Ja, oké. Maar ja, dat is inderdaad een belangrijke rol. Wat hield dat nu precies in binnen de Tempeliers? Nou, feitelijk wat ik dan is het woordvoerderschap, dus het uitbeeldenschap. En dat wil eigenlijk zeggen dat ze eigenlijk alle eerste woord is. Dus dat is eigenlijk de spreekbuis van de vereniging. Oké. En is het nu een beetje gek dat ze denende rol is, nou dat ze stadsprins is geweest? Nou, dat is wel heel apart, maar ik vind het juist heel schoon. Omdat ze eigenlijk iedere hooglustigheid wat nu gaat komen, hetzelfde gunst als wat Stieg heeft metgemaakt. Dus ik vind het alleen maar schoon om daar aan bij te dragen. Ja.
Jos, ik had gehoord dat uw pakket dat eigenlijk iets speciaals is. Wat is daar het verhaal achter? Ja, dat zit al heel jaren in de familie. Ik mag mezelf de derde generatie tempelier noemen. Mijn bompa, Funs Bonnemeijer senior, die heeft deze als eerste gedragen. En nadat er is overleden, heeft pa hem gedragen, ook als tempelier. En nu ben ik aan de beurt, wat een ongelooflijke eer is natuurlijk. Ja, snap ik. Nou, heel erg bedankt hier. Heel gedaan. En dan hebben we veel nieuwe tempeliers hier in het buffet gehad, maar er is er ene die heeft een bijzonder ceremonieel functie binnen de tempeliers. En dat is om die van ons flink te toeken. Over naar die. Een bijzonder moment dit jaar is ook de overdracht van de ceremoniemeesterstaf van Remy Rousseau aan Georges van Zijl. Georges, er ligt een belangrijke taak voor die dit jaar. Dames en heren, de ceremoniemeester van de Tempeliers die introduceert de Tempeliers en de hooglustigheid bij officiële gelegenheden. En die presenteert voornaam protocolaire zaken. Waaronder natuurlijk het doeken op het stadhuis. Heel veel succes gewenst. Nou Jos, het is een eer om hier dit te mogen doen. Ik wens je heel veel courage, maar en vooral veel plezier. Maar dat is een gedicht een heel goed jaar. Dankjewel Remy. Ik ben groenstrop en vind het chic dat ik in die voortsporen mag treden. En die van dus illustere voorgangers. En ik zal mijn uiterste best doen om die rol met glans te vervullen. Lief vastelavond vierend volk van Maastricht. Groet en inmiddels goed gemuts stond hij als eure nieuwe ceremoniemeester. Dat vind ik chic, echt chic. De heren Tempeliers, in het bijzonder het bestuur en de kanselerijraad, dank ik voor het vertrouwen dat ze in mij stellen. Ik zal mijn uiterste best doen om de rol van Hofnar van zijn hooglustigheid met glans te vervullen en dat nog hopelijk jarenlang. De stadsprins zal ik steeds met bravoer trachten te annonceren en te introduceren met de ceremoniemeesterstaaf 4 in de hand. Maar eerst, leeflui, zien we nog immertoe verwikkeld in een goed gevecht. Laten we hopen, en de gelovigen onder ons bijenbissele vrouw, dat het coronamonster nu eindelijk wordt verslagen. Dat het hemel open gaat, de meisjes van Maastricht weer kunnen flaneren en dat we zo ouderwets mogelijk, zo wie we het gewend zien, zonder beperkingen en ongeremd met een stadsprins vastelavond kunnen vieren. Daarvoor is nog een tweede barrière te noemen. Er zal strijd geleverd moeten worden om het bolwerk van de autoriteiten te kunnen beslechten. Zodat het volk van Maastricht nog bijna 2 jaar eindelijk weer eens aan de markt komt. Daarvoor is het tijd, de hoogste tijd. Ik heb me daarom goed geprepareerd op een machtsoverdrag, in welke vorm dan ook. Het steekspel met die van ons, het college van de burgemeester en de wethouders en de gemeenteraadsleden, dat zal gespeeld moeten worden. Iedere misstap van die van ons, iedere politieke dwaling is genoteerd en gedocumenteerd. Aan bewijs mag het niet ontbreken. En daarover heb ik ook niet te klagen. Milies van onmiskendbare en niet voor betwisting vatbare misstanden die aan de kaak gesteld moeten worden, is lang, heel lang. Men krijgt de indruk dat die van ons er alles aan doen om het veld te moeten ruimen. De ketel is heel goed geschoord en ze passen allemaal erin. Och, die jonge juffrouw die hem onlangs naar Den Haag heeft geklipseerd en die gaat oudere hier wat ziet dat er heel veel werk heeft en het gaat rustiger aan moet gaan doen. Als ze dan miekelijk ontkupt ook TD trouw. Men vraagt zich af of die van ons, just wie weer, onder hun structureel wanbeleid te lijden hebben. Ik heb de indruk dat ze geren voor een paar dagen uit dat lijden verlost willen worden. En daarom steek op steek laten vallen. Daar heeft in ieder geval alles zien van. Ik noem een paar voorbeelden. Wie is het mogelijk dat die van ons, let wel, na bijna 3 jaar, nog steeds niet erin geslaagd zijn om het look in de Walmoer dat trek gaat te dichten. Als de oorlog uitbreekt, is er geen houden aan. Ik geloof dat het maken van de A2-tunnel
dwars door de stad, een megaproject, nog sneller is volbracht. Dat is toch ongelooflijk? Wat een brevet van onvermogen. Geef 30 tempeliers een schub, 2 kratjes beer en dat look in de moer is een 2 weekenden gedieg. Het gapend look in de walmoer is tekenend voor het gebrek aan daadkracht bij die van ons. Men sliep er slecht van. Het is zorgwekkend, zeer benkelijk. Lieflui, laatst had ik een droom. Zit maar gerust in een nachtmerrie. Ik zat namelijk in de tram naar Hasselt. Ik was gans alleen. Niemand zat in die tram. Niemand stond op die tram te wachten. En die tram die had zoveel geld gekost. Ik kreeg het gans benauwd van. Ik word onrustig. Het zweert op me goed. Ik schoot er beneden. En toen schrok ik wakker. Ik realiseerde me dat er gelukkig nog geen tram naar Hasselt reed. Maar ook dat die van ons nog steeds vastzitten aan dat dure contract met die Belgen. De Belgen hebben een paar jaar geleden met dat contract gezwijgd, omdat weer met een tram niet naar de statiekosten doorrijden. En die Belgen hebben dan met 4 of 5 of 6 miljoen, ik weet niet meer hoeveel, maar heel veel geld, uit de test bij die van ons geklopt. En nu is die Belgen zelf aan het marchanderen met een andere route. Sterker nog, ze willen met bussen gaan rijden. En wat doen die van ons? Ze zoeken al maanden de dialoog. Ze willen praten. Maar die Belgen geven niet toe. De zus zeggen, zet er een goede advocaat op. Want die Duiten moeten terug. Laat staan dat er nog 1 cent wordt uitgegeven aan die kwatsch. Dat geld kan veel beter gespendeerd worden. Maar nee, die van ons, die schikken af en toe een heel beleefd briefje. Leeflui, het heet vuil weg van een slechte paringsdans. En zoiets je weet, daar komen geen schoon kinderen van. En nu wordt door die van ons, zoals ik net in de gezet, ook nog gedacht aan een tramnetwerk in Zuid-Limburg. Dat zou grote voordelen hebben. Dat kinderen van gemeentelijker in Heerlen komen. Nee, ja, daar zitten we weer op te wachten. Een tramreis naar Heerlen. Het is toch zorgelijk. Wie verzinnen ze het? Er wordt van alles op een stadhuis bedacht. Maar er wordt niet doorgedacht. Er zijn nog serieus problemen met een groentedouche die in Lummel komt te staan. Juist op de plaats waar woningen voor het volk gedacht en gewinst worden. Die woningen zijn heel nuttig. Nu is er een ondernemer die heet out of the box gedacht. En ja, out of the box denken, dat zien die van ons niet gewend. Die ondernemer heeft hun overvallen door anders om te denken. Die man hield zich gewoon aan de wet en de regeltjes die nota bene door die van ons zien bedacht. Die van ons hebben echter geen rekening gehouden met andere mogelijke scenario's en nu heeft het volk van Maastricht en in het bijzonder de lui van Lummel een serieus probleem. Ook weer zeer zorgelijk wat er gebeurt. Ik zeg het u, dat wordt gedacht, maar dat wordt niet doorgedacht. En zo is er natuurlijk nog veel meer elend wat de lui ondervinden van wat duidelijk een structureel wanbeleid is. Hiermee is gegeven dat de eerst mogelijke machtsoverdracht gans, soepel en vlot zal verlopen. Wie dan ook, ik zal juist zo lang toeken, al kost het me met een laatste druppel bloed, maar wel eerlijk en met cachet, zodat het volk van Maastricht weer kan regeren tijdens die 3 schoendag op een manier zoals de Maastrichter Gijs het Geren Zuid. Alleen dan kan het vastelavondsventuurtje zijn werk goed doen. Vastelavond is de tijd voor te relativeren, familie, vrienden en oudbekenden te treffen. Een lees met een glaas bier in de hand, dat springt toch het gemakkelijker. Koffie in, koffie uit, met een ratel en een toet. De borg kan niet altijd gespannen zien. Met vastelavond maken we weer allemaal kind zien. Iedereen is gelijk, jong genaaid, regenarm, hoek en lieg, maan verkleed als vrouw of vrouw verkleed als maan. En wat me allebei nog meer zoiets rondlopen, ja, men staat soms gek ervan te kijken. Met vastelavond doen we samen muziek maken, met een zate harmonieke. Moet een Einzelganger altijd en toen mag met blozen. En door de bekende liedjes met de rest van de muzikanten wordt verbonden. Ook dat is vastelavond.
Om dat te kunnen begrijpen en te kunnen beleven, hebben we weer van jongs af aan de vastelavond met de paplepel ingegeven gekregen. En het is important dat we dat ook aan de volgende generaties zullen blijven doorgeven. Deze traditie moet in ere gehouden worden. En ook de lui van buiten moeten de mogelijkheid krijgen dat te beleven, dat te ervaren. Als kind wordt de veer in de koets door ons ouders metgesleept. Naar de optocht en naar de koffie. Daarom zal het leven en de trillingen van een dikke gym van een Hermanieke altijd door merk en been blijven gaan. Daar krijgen we weer chevraaien van. Zo gauw als we als kinderen op eigen been kosten staan, wordt er weer verkleed als cowboy of indiaan op de biljart en de koffie geplaceerd. Wie herkent niet de typische reuk van vastelavond? Het is een mix van de lucht van smink tot in de neus en in de oren, maar ook de reuk van zoete limonade, zaaite chips, wegblaasslingers en de kroetloch van een knakkerpistool. En dat geladeerd met een beetje beerloch. Een beetje van die reuk, het is genoeg om in vastelavondsfeer te komen. Vastelavond is melancholie, een prille verleefdheid en de occluten die we onderin maken, soms wordt ook een tron gelaten. En dat met een heerlijk glaasje bier als katalysator en op het laatste, im steen, een lekker tuutfriet op de markt. Dat is toch heerlijk? En hem dan nu als ceremoniemeester, samen met een hooglustigheid en de tempeliers, daarin vooruit te maken gewoon. Gaat voor onze vastelavond te maken betekenen, dat is gewoon een eer, een voorrecht. En ik ben groet dat ik daaraan kan meedoen. Daar zit ik enorm naar uit. Nogmaals dank aan de heren tempeliers die mij deze kans geven, een kans die ik met 2 handen aangreep. En ook dank aan iedereen die mij daarin ondersteunt. Leeflui, de Maastrichter vastelavond en de tempeliers die daarvoor samen met zoveel vrijwilligers en andere vastelavondsverenigingen groot en belangrijk werk doen en ook het garderegiment van de kachelpiepers, daar mag nooit verloren gaan. Lang leven Maastricht en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hyper de piep, hoera! Nou, volgens mij kunnen we dat toe aan George overlaten. Zeker weten, ik heb er alle vertrouwen in. Igor? Maar er gaat nog geen bankelings plaatsvinden vandaag, hè? Jazeker, ik zie dat Nico achter het buffet staat. Nico, welkom. Kun je eens vertellen wie zij is? Ja, dank je dat ik hij mag zien. Het is de bedoeling tot ver nu de vastelavondvierder van 2020 gewoon bekendmaken. En dat is een fenomeen wat al vanaf 1956 bestaat. Toen nog tijd vonden de tempeliers het nodig om weer een nieuw elan in de vastenavond te brengen. En toen zien ze gewoon kijken van wie is nu erg origineel verkleed en gaat in de optocht met. En toen was Guy Vroeme de eerste, dat wordt dan niet vastelavondvierder, maar vastelavondgek genoemd. Die wordt toen in 1956 daarvoor uitgeroepen. En dat fenomeen dat heeft zich door de jaren heen ganz gewoon ontwikkelen. En dat is ook van vastelavondgek naar vastelavondvierder gegaan. En ieder jaar opnieuw doen we ons uiterste best om te weten te komen wie komt er nu voor in aanmerking. Want als ik dat zo huur, hoeft ze geen Maastricht neer te zien om daarvoor in aanmerking te komen. Nee. Maar zien er nog andere criteria? Kunt ze daar eens gaan over vertellen? Originaliteit. En wie komt het bij de lui over? En het moet het kleur geven aan de vastelavond. En de lui moeten op een gegeven moment zeggen van, hé, daar is er weer. Of daar zien ze weer. En ja, dat is het gans eier eten van... Een terugkerend thema. Just, ja, precies. Ja. Maar Nico, ik huur het gerommel daarachter en ik zie daar een paar van die mannen die ik daar al gaan onrustig worden. Volgens mij gewoon voor een bekendmaken vandaag, of niet? Alsjeblieft. Bij de vastelavondvierder 2020 die we uiteindelijk gekozen hebben, daar zit de vastelavond in het bloed. Sinds jaar en dag zien ze altijd samen in de optocht. En dat is begonnen in 2003, wie ze met het idee kwamen en wat ze gezien hadden. En uiteindelijk wordt het dat toch niet, want iemand anders had dat idee schijnbaar ook. En toegekomen zagen ze op een gegeven moment op de televisie van vastelavond carnaval in Brazilië.
En dat bracht hun op het idee, hoe ze nu al 10 jaar met in de optocht lopen. En toen hebben ze dat gewoon uitwerken aan de hand van tekeningen, een bevriende docent en een naaiers. Die hebben die pakjes voor hen gaan maken. En vanaf 2004, wie Corné prins van Maastricht was, zien ze voor de eerste keer weer in de optocht metgegaan. En sindsdien lopen ze ieder jaar als vast element in de optocht met in Maastricht. En ze worden van alle kanten aangesproken, kunnen natuurlijk niks terugzeggen, mogen niks terugzeggen. En ze zien ervan overtuigd dat zij zo ongeveer wel het meest gefotografeerde stil in de optocht zien. En zelfs tot in New York hebben ze dus al gezien tot daar hun creatie wordt nageaapt. En afgelopen jaar, in 2020 dus, toen hadden we gezegd van ja, nu moet het toch eindelijk maar eens gewoon gebeuren, want ongeveer en stempeleers weten bij God niet wie het is. En het is daarom tot ver nu kunnen aankondigen wie de vastelavondvierder 2020 is. En laat ze maar komen, de 2 zonder kop. En ze worden begeleid door de cup. Ach, wat is het heet toch fijn, met z'n allen een bien Maastricht. Ik ben verleerd, met z'n allen erop goed, in die goede Rijaloen Maastricht. Hoe ik hem geef, u is de hermenieke speulen, krijg ik je in de kop, krijg ik heuvel als een vrouw, je kunt niks anders tegenop. Ik voel me zo gelukkig, ben blij dat ik heel leef, Maastricht. Ik ben verleerd, ach wat is het heet toch fijn, met z'n allen een bien Maastricht. Ik ben verleerd, met z'n allen erop goed, in die goede Rijaloen Maastricht. Hoe ik hem geef, u is de hermenieke speulen, krijg ik je in de kop, krijg ik heuvel als een vrouw, je kunt niks anders tegenop. Ik voel me zo gelukkig, een leed door ik heel leef, Maastricht. Ik ben verleerd. De stad zit vol tradities, daar is altijd gent te doen. Met het zoeste van in alles vastelavondspant te groen. Dat zien we niet te houden, trekken van bal naar bal. Zo hoog dat aan nog niet, dan de Maastricht, dat carnaval. Die vastelavond is zo schoon. Ik ben zo blus dat ik heen moet. Ach, wat is het heet toch fijn, met z'n allen een bien Maastricht. Ik ben verleerd, met z'n allen erop goed, in die goede Rijaloen Maastricht. Hoe ik hem geef, u is de hermenieke speulen, krijg ik je in de kop, krijg ik heuvel als een vrouw, je kunt niks anders tegenop. Ik voel me zo gelukkig, ben blij dat ik heel leef, Maastricht. Ik ben verleerd, ach wat is het heet toch fijn, met z'n allen een bien Maastricht. Ik ben verleerd, met z'n allen erop goed, in die goede Rijaloen Maastricht. Hoe ik hem geef, u is de hermenieke speulen, krijg ik je in de kop, krijg ik heuvel als een vrouw, je kunt niks anders tegenop. Ik voel me zo gelukkig, ben blij dat ik heel leef, Maastricht. Ik ben verleerd. Nou, de cup zien weg, letterlijk, want dit zien de 2 zonder kop. Gefeliciteerd, leuk dat je hier bent in de studio. Maar ja, Sarah, voor weet je nu nog niks? Ik huur niks en ik weet nog niet hoe ik eigenlijk moet loeren. Ja, kan Stieg misschien de lui uit spanning holen? Ja, dan heb ik Nico zo voor eens kijken wie nu schuil gaat achter de vastelavondvierder van 2020. Zullen we dat maar eens gaan doen dan? Weer een benkelijk moment. Nou. Ja.
De vastenavondvierder 2020, Peter en Marga Schreien, beter bekend ook als Prins Peter uit 1997. Nou, geweldig. Ja. Peter en Marga, van harte welkom in de familie van de Mommeskanoniers. Dank je. Zo'n nummer voor alle vastenavondvierders van ieder jaar. Dan over de Mommeskanoniers, wat ook refereert naar het kanunnetje. Wat je streng nog een keer gaat krijgen op een bepaald moment. Dus van harte welkom, chic. Dit wordt toch een soort van demasqué, een ontmaskering. Wie voelt dat na al die jaren? Ja, het is toch heel spannend. We hebben dat 17 jaar volgehouden met z'n tweeën. We zien dat begonnen als een speul. We dachten van, nou, laten we dat een keer, 2 keer doen. Dan zien we wel wie dat gaat. Maar het ging eigenlijk immer beter en immer leuker. En met name ook de reacties van het publiek waren heel erg leuk. En dat stimuleerde en motiveerde ieder jaar om het uit. Ja, met die act iedere keer door te gaan. Maar we hadden eigenlijk samen niet verwacht dat we dat 17 jaar zouden volhouden. Het is 2020 en het is nu al 2022, dus er komen eigenlijk nog 2 jaar bij. En ja, ik denk dat dat wel redelijk uniek is dat we zo'n act, zo'n eenvoudige act, zo lang hebben kunnen volhouden. Ik kan me ook wel voorstellen dat het een behoorlijke pantomime is als ze moest vertrekken voor in de grote optocht mee te gaan. Met dat gevaarte om de heen. En de zuus natuurlijk weinig is het niet voortgegaan. Nee, gelukkig niet. Alleen is het altijd, als van de parkeerplaats gewoon, hij werkte bij de provincie, dus daar kosten we gelukkig parkeren. Als we dan die kostuums moesten aandoen, moest verkijken of veel luider worden, veel voorbijgangers, want we wouden toch het liefst geheim blijven. Dus dat was best wel iedere keer lastig. Maar als we het pak eenmaal aan hadden, dan verkost het toch wel genoeg zien door het gordijntje. En voor de rest is het eigenlijk altijd heel goed gegaan. Wist niemand, vriend, familie? Jawel, wie is een zoon bijvoorbeeld en een schoendochter, een zuster van mij die het wist. De buurvrouw die ook al een keer aan de jas gewerkt heeft en zo worden. En met name ook de neers die de jas voor ons gemaakt heeft, die wisten het, maar voor de rest wist het niemand. En dit jaar, als het doorgaat, gewoon weer oppakken? Ja, zeker. We hebben er nog veel te veel lol en plezier aan. En ja, wat dus ook iedere keer verbaast en opvalt in de optocht, dat is dat we met heel veel lui op de foto gaan. En we hebben echt alle werelddelen neven ons, onder ons, boven ons gehad, die allemaal in allerlei talen met ons op de foto wouden. Ja, ik kan het niet zo gek noemen, maar dat is zo fantastisch. En ik denk dat het ook komt doordat de act die we hebben heel herkenbaar is. Vroeg geen uitleg, iedereen snapt meteen van klein tot groot hoe het hem gaat en iedereen lacht zich kapot. En in alle simpelheid, wat voor mij eigenlijk ook, voor ons eigenlijk wel een beetje de vastelavond is. Maak het niet te ingewikkeld, 4 lekker vastelavond, wie het huurt. Ja, is dat in deze uitmonstering denk ik meer is geslaagd. En nu heb je je bekend gemaakt eigenlijk als weet je zit, hè? Maar nu heb je gewoon dat die koffers heb je bij. Maar ik ga gewoon even vertellen wat daar is. Dan blijft dat toch geheim. Oh nee, dat mag je zo zien hoor. Oh! Mag je zo zien als je dat wil. Nou, dat doen we dan na de opnames. Ja, we moeten niet alles weggeven. Nee, precies. Nee. Als ene wie er met een geheim wordt omgegaan, dan ziet Gerard wel, hè, denk ik. Ja. Chic hier. Nou, proficiat en hopelijk tot over een paar weken weer. Dank je. Ja, dank je. Een ander bijzonder moment is de installatie van Iwan S. Kretser. Dag over Iwan. Oh jee. Stempelstelling. Van harte proficiat. Dank je. Leef vastelavond vierend volk van Maastricht. Dit wordt alweer Tempeliers TV, de aftrap. Vastelavond vierend volk, ga dich prepareren. 4 stonden klaar voor. Om al een beetje in de stemming te komen. Kup, geef gas! Hey! De kids van Frits en mij zit vol historie. Er is een vastelavond snel een kwie. De ene bekje zit een schoening hoog.